We staan hier bij de firma van de Berg in Terneuzen. Een nieuw schadebedrijf. We hebben wat vestigingen ook in Vlissingen en Goes. Hier is een complete nieuwe vestiging opgebouwd in een bestaand gebouw. Daar hebben we een spuitcabine geleverd en wat aanverwante installaties om in ieder geval de schade op een correcte manier te herstellen. We kiezen doorgaans specifiek voor de deuren van Rolflex vanwege de betrouwbaarheid in leveringen, service, montage uiteraard ook. Soms monteren we het zelf en soms wordt het door Rolflex gemonteerd. En een van de belangrijkste dingen is de betrouwbaarheid. We zijn al heel lang klant, CQ leverancier van elkaar. En het gebruik van de deur in echt specifieke toepassing van de spuitcabine doen we echt voor inbouw, ruimte, de kleurstelling zeg maar, en de mogelijkheden die er allemaal op zitten.